De ANWB heeft 40 dorpen genomineerd voor allermooiste dorp van Nederland, waaronder Hegebeintum. Maar wat is er nou zo mooi aan Hegebeintum? De Heegse terp. Het is de Heegse terp van Friesland, van Nederland, maar ook van Duitsland. Dus dat is wel mooi. En eigenlijk wat ik het allermooiste vind is dat de meesten hier zo mooi met elkaar samenwerken. Ik denk de liedskaligheid, de rust hier. Nou, heerlijk rustig. We waren hier al hier op een afstandje van elkaar. Hegebeintum, dus ben ik trots op Hegebeintum. En het is echt een mierskip. De omgeving inderdaad, de terp dan, want het had gewoon wat. Vooral de rouwborden die weer hingen. Want je winnen in Hegebeintum op de Harsten staat altijd eeuwenlang een adellijke familie. En die winnen heel belangrijk en wichtig. We zien hier achter je de graafkelder, maar die winnen net altijd ruimte. En daarom hing hier ook een hele grote rouwborden. Die winnen in Friesland wel 2000 rouwborden, maar tijdens de Franse revolutie ben er een hele grote van die rouwborden vernietigen. Want wie vrijheid, gelijkheid en broederschap. Nou, gelijkheid wie er net bij, want het wie natuurlijk alleen voor de rijke mensen die het zich zo mooi, duwen, bord veroorloven konden. Maar deze ben verstappen en na de tijd ben ze hier weer in Hegebeintum weer omkomen. Er is toch meer als alleen die terp? We gaan hier Harsten staan en daar ben we zelf heel blij mee dat dat nou weer een mooi plakje gekregen had. Dat weer wat in verval en dat is nou belonen bij Stichting Hendrik de Keizer. Dus daar ben ik zelf heel wies mee dat het uit de kamer is. Die dwarsvereniging van ons die had dus 4 keer hier een activiteit waar we wat doen. En dat wordt altijd heel goed bezocht. Wat vinden ze nou zelfs van die nominatie? Nou, prachtig natuurlijk dat er meer mensen vinden dat wij in een prachtig dorp waren. Mooi ik dat orenmeesten van niet te kennen, maar van u hoeven er geen stroom toeristen te komen, want daar zitten we echt net op te wachten. Er komen regelmatig toeristen, vooral Semmers. Het is nu de wintertijd een beetje, dan is het net zo druk, maar Semmers komen hier een hele grote toeristen altijd wel om de kerkje te bezien. Oh, dat is wel een heikel punt. Toeristen, eigenlijk willen we hier geen bussen Chinezen hebben, maar even heel plat uit te drukken. De fietsers komen hier ook altijd in. Nou, en die vinden het heerlijk om hier even de terp op te fietsen en zo. Nou, daar heb ik absoluut geen les van verder. Maar we hebben echt net een situatie als Giethoorn of wat dan ik, maar daar zitten we net op te wachten. Dat vind ik verschrikkelijk mooi natuurlijk. En ik hoop je al hier dat je hem even een stem uitbrengen zal op dat Hegebeintum met meester dwarswijzen zal. En dan hoop ik maar dat we heel erg eindigen. Ik denk dat social media daar een heel belangrijk iets voor is. Dus we zullen dat nationaal delen moeten en belangrijk vinden maar en elkaar oproepen om erop te stemmen. Ik denk dat de manier is om het eerste plak te halen. Overigens is dat geen must op zich. Wij zijn echt zonder te winnen trots op Hegebeintum.